En je vraagt natuurlijk wat deed de presentator met de kip in de heng. Nou, ik heb het idee dat het allereerste rubriekje een eitje gaat worden, om maar zo eerlijk te zijn. Maar ik zou eens even willen pakken me eens heel even over. Want het is een heel bijzonder exemplaar, dit kip. Nederland teelt 97 miljoen kippen en tientallen kippensoorten. En binnenkort komt er een namelijk opnieuw bij. En dat is het Herve-Mergeland hoen. Frans van Oers, hij is adviseur, en Ton Wanders van het genootschap van het Mergelhoen. Hartelijk welkom. Dankjewel. De meeste mensen zullen zeggen, pardon, het Mergelhoen, we hupsen het over. En dat is wel begrijpelijk, want dat is een beetje een vergeten soort, hè? Ja, deze is in Nederland uitgestorven en daarom willen we hem terugbrengen. Dit ras bestaat nog in België als het Hervehoen, in het land van Herve. Maar het land van Herve, dat is een uitgestrekt gebied van Luik tot Auken en dat telt eigenlijk heel Zuid-Limburg met. Ja. En in het Mergeland wordt deze kip een heel bekend verschijnsel. Maar omdat ze uitgestorven zijn, willen we ze terugbrengen. En dat betekent dat ze moeten voorgedragen worden voor de bondsentoonstelling, moeten ze erkend worden. Dan werden die opgenomen in de standaardwerk. En daar staan voor Nederland 91 hoenderrassen in beschreven en 86 krielrassen. Maar het eigenaardige is dat iedere provincie in Nederland heeft een eigen kippensoort. Ja. Ik noem het Friese hoen, het Groninger hoen, het Noord-Hollands hoen, het Twents hoen, ga ik zo maar verder. En de laatste jaren zijn in Brabant de meeste kippensoorten gecreëerd. En dan denk ik aan het Gaamshoen. Laat maar rustig los, dan kunnen we hem gewoon mee. Want het is wel een rustig soortje, geloof ik. Ja, het is een heel rustig soort. En daarom willen we dat ook heel graag terugbrengen als cultureel erfgoed. En niet alleen dat, maar het heeft nog meer eigenschappen. Ze zijn erg rustig. En ze zijn, ja, nu is dit is nog een jongen. Dat is een nozem en een puber. En de puber. En ja, zijn staart is nog niet compleet. Maar als die volwassen zijn en ze zijn helemaal uitgeruid, dan heeft er een prachtig verenpak met een hele mooie sierlijke staart. En mooie kopversierselen. Ja, het is een heel prettig ras om te hebben. Tot nog even, waarom is er ooit verdwenen oeders flora en fauna beheer? Ja, ik kan eigenlijk zeggen, dit is een kip die gaat tot... Dit is helemaal heel fantastisch. Dat is een normale kip, hè? Deze kip had in de 1900, zeg maar rond 1900 geleefd op het plateau van Herve. En als je naar het plateau van Herve kijkt, is het gewoon Oost-Mergeland. Want als je van Herve een straaltje trekt van 24 kilometer om Herve, dan zit ze helemaal in Maastricht en in Auken. Dus dat is eigenlijk Ooskip. Die is verdwenen uit het landschap, zeg maar nou ongeveer de Tweede Wereldoorlog. Bij ons aan deze kant, maar in België hebben ze die nog weten in stand te houden. En daar zit eigenlijk, het is een zeer zeldzame kip, zitten er nog maar een 200-tal ouderdieren van. En onze bedoeling is aan de Nederlandse kant om dat te ondersteunen. Het weer terugbrengen van dit bijzondere Mergelandhoen. Ja, waarom is dat zo belangrijk dan voor Omdat, ons Limburg? kijk, zo'n kip die is uiteindelijk... De hond begint al te reageren op de viervoeters en tweevoeters. Gaat dat goed samen? Ja, dat kip gaat niks. De kip is een onder de indruk, hoor. Ja, de kip heeft dadelijk eens even machine in zijn heks gezet en dan even rond te kijken. Om het even kort te zeggen, hier zijn er nog 200 van. En die zijn met veel zorg die gekweekt door mensen in een teelprogramma. En uiteindelijk is dat toch het resultaat van een stukje cultureel erfgoed, maar dan levend erfgoed. Net zoals een schilderij moest maken of zo, dan is dit eigenlijk gecreëerd door de mens. Ja, het begint echt een dierenboel te worden in de uitzending van Limburg van vandaag. Je zit er met passie mee bezig. Wie van u in Limburg hebben die passie met u om echt kippensoorten in ere te houden, in ere te herstellen? Veel meer dan ze denkt, maar er zijn een heel groot aantal lui die willen graag fokken voor de tentoonstelling om prijzen te winnen. Maar er zijn ook heel veel lui die vinden dat zo prachtig om in de tuin gaat kippen te hebben. Ook voor kinderen is dat heel belangrijk dat ze een troetelbeestje hebben. Ik heb dat zelf metgemaakt met de kleinkinderen. Die zijn verzot op die kleine kippetjes. Maar voor iedereen is dat plezierig. Alleen ja, als een haan erbij is en dat begint te creëren, niet iedereen vindt dat leuk. Ja. Ik kan eigenlijk zeggen, kijk, als we naar dit, we hebben het nu over die kip, maar hier leest u toch een aantal attributen. Een kip vertelt gewoon een verhaal. Zo, dat is een stukje levend erfgoed. Dan begint maar eens. En hier hebben ze gewoon, kijk, dit hier vertelt gewoon, mensen gingen vroeger met de kippen naar de markt. Ze houden toen nog niet, zeg maar, een grote bio-industrie. Ze gingen met enkele kippen naar de markt. Het is de curve van. Ze zochten dus op het erf, hun eieren bij elkaar. Die liggen een kunstei en dat wordt want die kippen die leefden gewoon lekker vrij rond op die boerderie. Dus het was ook zaak om ze te zorgen dat ze ergens een plek in hun ei lachten. Hè? En dat
dat doen ze met een nep-ei. Dat lagen ze daar gewoon neer. En dan gingen die kip dan weer bijleggen. En hier zie je hoe ze met naar de markt gingen. Dat doen ze dus gewoon zo dicht. En ze gingen dan met naar de markt. Dus dat wordt echt nog heel kleinschalig. En ik denk dat dat ook het heel bijzondere is van dit Mergelandhoen. Een kip met een verhaal. Een kip met een stuk historie. Maar die verdient gewoon weer terug te komen hier in ons Mergeland. En ze is verdwenen. In eigen streek. In eigen streek. En dat is gewoon Ooststreek. Dat Heuvelland en dat land van Herve. Het is gewoon één gebied. En het is eigenlijk te danken aan onze Belgische vrienden. Les Éleveurs de Poule de Herve. In vertaald is dat het genootschap van de Hervehoen. Die hebben zich dus heel druk gemaakt de laatste jaren om deze kip in stand te houden. En weer aan onze kant, aan Nederland, vergunt is nu morgen in Noorbeek het genootschap oprichten, Herve Mergelandhoen, met de doelstelling om die kip weer terug bij de mensen op de boerderij te brengen, terug in de tuinen, terug in het oorspronkelijke landschap. En eigenlijk is onze slogan, de kip keert weer terug op het oude nest. En dat is eigenlijk het verhaal van deze kip, met het verhaal erbij. Ja. En even voor de duidelijkheid, dat we meteen nog wegwerken. Op tweede Pinksterdag kunnen we de kippen al ergens gewoon bewonderen, hè? Ja, dat is heel bijzonder. We hebben bij de familie Duizings op tweede Pinksterdag kunst onder de poorten in Rijmerstok. En daar is het te zien. Dus ik zou de mensen vooral willen vragen die de kip in levende lei willen zien. Kom naar Rijmerstok. Daar hebben we een plekje gevonden bij de familie Duizings. Die hebben nog meerdere kippenrassen. En we zullen ook de mensen vragen die door te gast zijn. En ook natuurlijk de kijkers nu. Als ze materiaal hebben, oud materiaal, beelden, foto's of iets en ze weten iets over de kip te vertellen, laat het ons weten. We hebben een website www.mergelandhoen.nl. Daar kunnen ze op kijken en anders bellen ze gewoon naar Ton Wanders en ik zie dat allemaal heel graag naar ons club komen. Toch nog één moeilijk thema wat we even moeten bespreken, vooral als de kippen zelf aan tafel zijn, als ze op het bord liggen en dan probeer ik dat een beetje goed neer te leggen. Ook dan zijn ze nog zelfs vrij uniek, hè? Ze is helemaal niet op de menukaart, ze is zo zeldzaam, maar we kijken ook helemaal niet op korte termijn om ze op de menukaart te zetten, want voor ons is maar één doelstelling, hoe kunnen we ze levend houden en terugbrengen. Maar goed, een beetje door de oogharen kiekend, ik kan ze wel zeggen van op termijn zou het best wel heel aardig zijn dat we deze kip op het menu kregen. Maar dan moet ze toch wel eerst helemaal ingeburgerd wel zijn in het en dan moet we er zeker toch wel enkele honderden meer hebben dan nu. Want anders, voor mij gaat het om het, en Frans en ons hele genootschap om het houden van de kip en ze terug te brengen in het landschap. Het perspectief als culinair ras, dat moeten we niet vergeten. En dat wordt vroeger al zo en dat ze zijn genetisch niet veranderd, dus dat is nu nog zo. Maar ja, met een paar kippen die er nu nog zijn, kunnen ze daar niet over kallen, dan moeten we er eerst grotere aantallen hebben. Ja, want wat is uw beeld als we in jouw wier zijn? Wie zou ze er graag in het Limburgse land hebben teruggebracht? Als het binnen de komende 5 jaar zou ik eigenlijk een 200 goede ouderdieren terug willen hebben. Dat die weer terug. Dat is mijn beeld. En toch voor een stuk of 10 echte serieuze fokkers kregen. Die ook hier echt met het ras aan de gang gaan. En verder daaromheen laat iedereen, elke liefhebber die belangstelling had om deze haarvoeders te houden, zich voor Albios melden. We zitten nu op Belieske en we proberen die dan, als we ze weer hebben, dan proberen we ze daar ook weer te laten lopen in dat tuin. Denk aan onze website, hè? Het er net al gezegd, nou zullen we het afronden. Mocht ze nog één keer zeggen? www.mergelandhoen.nl. Ik dank Ton Wanders en Frans Vernoers van het genootschap Herve Mergelandhoen. Bedankt voor je komst naar de studio. En dat gaat wel goed met die twee, hè? We gaan proberen om ze nu heel netjes in de doos te doen. Want ze zijn toch vrij zeldzaam, daar mag nog niet heel veel met gebeuren. Okay.